mijn nieuwe video en vandaag ben ik met Jessie. Alweer. Heel vaak. En we hebben heel veel snoep gekocht hier bij de Spar op de camping. Heel veel. Niet alleen dit, hè. We hebben gewoon een hele zak vol gekocht. En het was €15,75. Dus dat wordt nog maar wat. En dat heb ik allemaal betaald. Maar ja, dat boeit helemaal niet. Oké, waar gaan we mee beginnen? We gaan beginnen met deze. Yes. Alleen we hebben 1 watermeloen en 1 groene granaatappel. Maar ik neem lekker de watermeloen. En ik neem deze. Zij houdt zo erg van watermeloen. Ja. Nee, we beginnen met de rode. Oké. En dat heet. Maar voor de duidelijkheid. Explosion. Maar, oh ja, ik heb hem opengemaakt. Maar voor de duidelijkheid, zij heeft dus. Ik heb dus de groene granaatappel en zij heeft dus watermeloen. Maar het zijn allebei groen, maar. En hij is roze. Hij is rood of zo. Ja. De camera ziet er heel rood uit. Oké. 3, 2, 1. Het maakt gewoon een koud idee. Eeuw. Er komt een hele gummy uit of zo. Een soort van pus. Eeuw. Nee. Ja, het is blauw. Ik pak even een prullenbakje. Ja. En het uitspoeg of zo. Oké. Nou, hij wil lekker uitspoeg in de beker. Het was. Het was best lekker, man. Het smaakt gewoon naar kauwgom, die rode. Dus eigenlijk is hij niet zo bijzonder. Hij was blauw, niet rood. Oké, maar we gaan nu met de groene of met de blauwe? Met de blauwe. Oké. Oh, deze. Hè? Hij is dezelfde kleur. Hij is ook rood. Maar het stinkt wel een heel klein beetje. Maar welke smaak is dit? Het is aardbei. Ik dacht dat het bosbes was. Oké. Strawberry. Het ziet eruit als een peer, want die andere is niet. Oké, kijk de onderkant. 3, 2, 1. Hij is hard. Heel hard. Gaf ik jammer. Oh. Dit smaakt hetzelfde, alleen een beetje zuurder. Dit smaakt hetzelfde, alleen dat het zuurder naar die Mentos kauwgom met aardbei smaakt. Eeuw. Echt niet lekker. Hier. Ik vind hem echt niet lekker. Ik vind hem wel lekker. Deze lijkt me veel lekkerder. Ja, wel van miljoen. Oké. Hij was wel lekker. Nu dan. Voor de duidelijkheid. Ik heb melmos of zo. Watermeloen. Watermeloen. En ik heb groene granaatappel. Dus eigenlijk. Is de... Oh, dit is meloensmaak. Nee. Dit is ook meloensmaak. Dat staat hier. En hij ziet er zo uit. Melonsmaak. Ah, nee, maar geintje. Maar dit is ook meloensmaak. Oh, dit is ook meloensmaak. Nee, het papiertje. Alleen hij ziet er veel cooler uit. Oké. Maar dit is ook meloensmaak. Dus... Ja, meloensmaak. Deze ga ik echt lang omhouden. Best lekker. Zij vindt hem echt te lekker. Hij is groen. Wacht. Nee. Ik kan nog een blauwe blaas zijn. Niet voor jou is licht, maar mij niet donker. Kijk maar. Wij zullen straks echt buikpijn hebben. En na deze noemen we die. We hebben heel veel. En het tasje is zelfs gebroken. Zie dit. Hij is te kwaad. Oh, het is een beetje vies. Oké, nu gaan we. De volgende is. Tennisbal. Volgens mij zijn die zuur. Ik denk dat. Ik hou echt niet van zuur. Ik wel. Ik eet ze niet. Ja, zij eet met schil en al. Zie? Kijk. Hij ruikt ook zo. Hij ruikt heel zuur. Hij ruikt heel zuur. Hij ruikt dus dat wordt nog maar wat. Kijk, is die echt zuur? Lemon en. Sourball. Sourball. Waar?
Nou, we gaan zien hoe het hier is. Het staat er niet op. Smaak niet goed. Heel erg om hier een soort van plus uit of zo. Dan komt spul uit. Ja, yes, ik heb het spul weg. Ik ook. Ik ga er proberen een bel mee te krijgen. Nou, er staat hier op bubblegum. Hier. Maar het is dan moet je een touw doen. Ja, maar je kan niet meer jouw bubbelgum. En bij alle kauwgoms gaan we ook kijken of we er een bel mee kunnen plaatsen. Met deze kon ik dit wel. Ik niet. Nee, ik ben oké, okay, die andere kaffee is nu deze. Oké. Okay. Nee. Oké, okay, we hebben nu een wc-pot. Ik heb appelsmaak en hij is super zuur. Staat en op. Ik heb frambozensmaak. Nee, bosbes. Ja, bosbes. Nou, ik wil het blauw. Dit is toch framboze? Dit was best. Het is blauw toch? Framboze. Raspberry. Oh, het is framboos, maar het is een blauw framboos. Oh, waarschijnlijk is de lolly van boos en dit erin is blueberry. Nou ja, blauw, oké, okay, mijn favoriete snoep is blauw. En mijn favoriete snoep is ook watermeloen. Dus ik heb twee favoriete snoep, blauw en watermeloen. Oké, we proberen hem even open te maken. Oké, we hebben hem eruit. Open. En dit is de lolly. Oh, dit, hier, kijk. Ja, kijk, het lijkt. Oké, het is dat van haar is blauw. Maar het is ook koningsblauw. Nou, dat vind ik niet. Oh, dat is echt lekker. Maar ja, zij mag blauw. Nee, is goed. Dan rustig aan. Jij mag straks ook je lolly erin doen. Nee, mijn toiletpotje is stuk. Ja, die van mij ook. Maken we straks wel weer. Oké, dan gaan we hem even opmaken. Oké, ik heb alleen nog even een plasticje hier, maar. Ik krijg mijn lolly niet open. Maar het lijkt echt een soort van. Ik weet niet wat het lijkt. Het lijkt een beetje op dat. Ik krijg mijn lolly niet open. Maak mijn lolly voor me open. Ik krijg hem niet open. Ik heb een beetje van dat poeder op mijn vinger gedaan, maar het is best lekker. Ik heb de van mij al open. Ik niet. Bijna dan. Ja! Dat is zo goed. Oké, okay, ik ga mijn nu ook openmaken. Ze gaat nu niet van mij openmaken. Dat bedoel ik echt niet. Okay. We hebben alle twee onze lolly. En hier is het poeder. Oké, okay, en nu gaan we het poeder. Eerst moeten we hem in zijn mond stoppen. Nee, ik ga hem eerst doen. Zullen we eerst van. Oké. Okay. Het smaakt naar munt. Deze lolly. En nu in de poeder? Ik kan het van vanille of zo. Ah, kijk, het zit erop. Ik speel hem er gewoon helemaal in. Oh, poeder. En dan laat het zo op het nieuwe kussen vallen. 3, 2, 1. Oh, die eindsmaak. De poeder. Oké, okay, maar het is gewoon totaal niet zuur en het staat super zuur op het potje. Ja. Yeah. Het is totaal niet zuur. Kim vindt het te verrukkelijk. Kim vindt hem echt te verrukkelijk. Ja, oké, ik doe het. Oké, nu hebben we ketchup en mosterd. Ja, en daar hebben we maar één van. Ik doe het spuiten. Alleen, we hebben ook nog iets in. Wow, kijk dit. Oh my god. Holy. Eeuw. Wat is dat? Het lijkt wel slijm! Oké, okay, we maken hem open. Mag ik eerst? Nee, ik ga eerst. Oké, okay, dan ga ik het in je mond spuiten. Nee? Jawel, dan mag jij het ook bij mij doen. Oké. Okay. Okay. Niet zo veel! Rustig! Er komt echt doorzichtig spul uit, kijk. Eeuw, nee, doe het niet! Niet zo veel! Nee. Meiden? Ja, ik nu eten. Oké. Okay. Is het lekker? Is het zuur? Ik heb het in één keer doorgeslikt. Maar wat voor smaak is het? Het is citroen en blueberry smaak.
Joh, nee, ik durf het niet. Jawel, je krijgt het ook. Oké. Okay. Kom je mond open? Help, help! Dat is te weinig. Oké. Het is niet eens een zuur of het is. Meteen niet... snel naar de volgende. Het is niet echt vies, maar het is meer. Het is ook gewezen. Het is meer. Het is meer dat het consumptie, het is slijm echt. Snel naar het volgende. Ja. Oh. Oh. My god. Nu mag ik hem laten zien. Aha. De beroemde. Brain Blaster. Ik heb hier zo geen zin in. Nou, eigenlijk wel, want ik hou heel erg van zuur. Ik niet. Ik wil een blauwe, want zij heeft de blauwe lolly. En ik heb okay, een blauwe. Oké, als je al water voor. Ik wil. Oké, okay. Ze heeft gevraagd. Ik ga doen. Oké, ik ga het aan de blauwe kant doen. Ja, maar... Oké. Okay. Maar ik krijg toch blauw en jij krijgt geel. En jij hebt de blauwe lolly. En je krijgt nog iets blauws. En ik heb nu nog een heel blauwe. Dus nu mag ik doen. Oké, zij gaat het met water doen. En ik zonder. Oké. Okay. Okay. Blauwe kant is voor mij. Nee, ik ga het... Oké, okay. Zullen we ook doen dat we dan drie tegelijk doen? Oh, nee. Kijk, oh, rood is mega zuur en geel is super zuur. En groen is zuur. Oké, doen we één rode, twee oranje en één groen. Oh, het is heel veel geel. Dit is allemaal gewoon normaal zuur. Hoe ziet het eruit? Ja, maar jij moet ook mega zuur nemen, hè? Ja, als eerste doen we gewoon normaal. Eerst doen we... Nee, super zuur. Ik heb geen rode. Nee, ik krijg het ook niet. Dit is gewoon niet zuur. Mag ik niet? De gele smaakt gewoon naar rood of zo. En hij is niet zuur, oké. Okay. Ik neem twee rode, jij neemt ook twee rode. Oh, nee. Maar die rode zien er veel zuurder uit. We nemen twee rode. Drie. Die is gewoon lekker. Het is gewoon een heel klein beetje stuur. Hij kan gewoon hoog. Dus dit... Oh, we moeten groen hebben, denk ik. Oh nee, laat maar. Ik dacht echt dat ze zuurder waren. Ja, ik ook. Maar ja, we gaan nu door naar... Nou, dat is een dikke veel. Zalt en... Nee. Ik ga nu verder. Oh, ja. En ik krijg weer de groene. Ja, oké. Maar straks gaan we met onze eigen lolly in elkaar dip. Yeah. Ik maak zijn hoofd kapot. Oké. Okay. Ja, lukt het maar een keer om iets open te maken in deze video? Zo ziet de lolly eruit. Heel eng. Het poeder is bij mij een soort van cola-achtige kleur. Maar, oh ja, maar die jouwe is blueberry smaak. Schiet nou eens op, joh. Ik krijg het niet. Jee, mijn lolly is er wel uit. En het... Oh, de mijne is echt groen poeder. Oké, we likken aan de lolly. Is gewoon lekker. Een beetje poeder. Gewoon in één keer lekker veel. Ja. Yeah. En één, twee... Water. Het is maar een beetje zuur, maar niet zo erg. Oké. Dit was het einde van de video. We maken nog een deel 2. We maken nog een deel 2, want we hebben nog heel veel snoep. En misschien komt er nog wel een deel 3, wie weet. Doei! Maar dit was dan deel 1 voor deze video. Doei!